That being said, zeg ik nou klaar is, nummer 1 schrijven neer. En dan elke ochtend repeat zijn jouw doelwit. Want je kan uitgaan met die mindset van oké, dit is wat ik moet doen. Mijn mindset gaan gefocust wees in. Als hij ook doen, gaan ze die law of attraction activate. Die law of attraction gaan maken dat de rechte mensen, de rechte cliënten, de rechte ideeën gaan in jouw brein invloeien. Wat jou gaan helpen bij jouw doelwit uitkomen. En ik wil zoveel mensen helpen als mogelijk. Dat is ook om ik die YouTube channel gemaakt heb. Dat ik nou eens zo kijk. Zodat ik van bij van onze mensen, al onze jonge mensen, onze TX is aan financial advisors. Ons zit ook hier. Ons dan ook ons recht fight stappen. Ik is wat ik jullie kan helpen en jullie geldzaken recht krijgen. En jullie heeft mij in jullie zak letterlijk op die phone. Op die phone heeft jullie mij. Zo jullie kan mij enige tijd net een WhatsApp sturen, bro. Je kan ze me niet helpen in die. Kijk hier, ik en die moet zitten. Wat is het gemaakt? Ja, met mij. That being said, like die video, share het samen met Atsumi, comment op hem. Als je jou enige woord gehelpen, even als je net een beetje criticism kan geven, you are more than welcome.